dit is half weer op. Half weer. Anders even 60 seconden. Ah, toch, is het best wel lang. Ja. Definitely not going to see anything. Here they are again. Flying. Donations are welcome. Wat ik aan duidelijk zie, de bommenruim is nu geopend. Dit is natuurlijk een andere bommenruim. En een standaard bemanning, initieel bestond. De luchtgraaf Friske zeker het publiek kunnen aanschouwen. Dus we maar naar Friske en dankjewel, sorry hoor. De B-17, dat is zeggen een voormalig Deense eigenares met een Deense F-16 in de lucht. And then to finish the tree, he will do a flat spin down the centre, creating the trunk of the Christmas tree. The F-16 and the 4-point roll.
Richard comes from a family of aviators. His father was a fast jet display pilot with the Royal Air Force, displaying the Hawker Hunter and the English Electric Lightning. And Richard himself is a former Royal Air Force pilot. He flew the Tornado. Natuurlijk de voorstelling begint, dan is het vooral toch de micro's afsluiten, want het maakt enorm veel lawaai. De Eurofighter. En het is een, wat daar is een man, dus. Symbool begin. Ja, duidelijk kunnen zien hoe dat je parachutisten gebruik maken van deze spanriemen om uiteindelijk de parachute te vervormen en uiteindelijk een taal. Trage snelheid, nu dat betekent ook nog altijd een kleine 200 km per uur. Snelheden die variëren tussen de 200 en de 11. Niet vlieg klaargeraakt en maar ja, natuurlijk, het is niet meer moment om te veranderen. Dan zijn ze er nu maar met drie. En hier is de eerste doelpunt van de Thunder Tigers. De toestel dat we al eerder aan het werk gezien hebben, maar dan nu is een formatie. De
meters. Kanał, dit wordt het kasteel. Dobrze. Ja w tą stronę jadę sam, większość ludzi jedzie przeciwnie. Trochę pobłądziłem. Wel, dat waren natuurlijk een heel hoofddoelen van de vliegtuig. Een Diamond-formatie. Ze zijn hier al te gast sinds 2007. En ze zijn eigenlijk al die jaren, ik heb het van in het begin mogen meemaken, alleen maar gegroeid. Misschien